Waarover dan? Over koken. Over een taartje maken, hè? En voor wie zou jij een taartje willen maken? Oma. En waarom? Omdat ze altijd al een beetje voor mij maakt. En wat maakt ze allemaal voor jou? Want je hebt het gisteren wel verteld, maar ik ben het een beetje vergeten. Boterkoek. Lekker. Peperkoeken, eierkoeken. Ja. En soms, als toetje als we daar altijd als we avond gaan eten, eten we frietjes. Oh, lekker. Ga eens recht zitten. Even recht zitten zo. Zelfgemaakte frietjes. Ja. En wat zijn jouw hobby's? Wat vind je leuk om te doen als je vakantie hebt? Apenkooien, wat is dat? Is dat met apen? Is dat met apen in een kooi? Maar dan? Dat je zelf een aap doet en dan zelf spelen. Oh, als een aap doen? Ja, als een aap spelen. Hoe doe je dat dan? Kan je dat eens voordoen? Even 2 seconden. Doe ik het even weten. Oh, oké. Okay. Ja, oké. Okay. Want anders wordt mama boos. En even kijken. Wat als je een taart gaat maken, hè, voor oma. Hoe moet die er dan uit gaan zien? Als een hartje. En wat nog meer? Wat had je gisteren gezegd? Als een gezichtje. Dus als een gezichtje? Ja. Hoe kan je nou een taart als een gezichtje eruit laten zien? Dat kan toch niet? Met een frambozen zo'n oogje en een neusje en zo'n boertje. Oh, oké. Okay. Met een frambozen. En denk jij dat je zeker een geheimpje kan houden voor oma? Dat je het echt niet zegt, ook niet tegen Mats. Ik ben niet zo goed in geheimpjes houden. Maar deze keer wel, denk ik, hè? Proberen. Hand erop. Yeah, man. Hé, hey, en vertel eens even wat je vandaag allemaal gaat doen. Ik ga bakken. Nee, vandaag ga je toch wel anders doen? Ja. Wat ga je vandaag doen? Nou, zwemparadijs. Oh. En ga je dat spelen? Ja, en ook in het water. Oh, gaaf man. Maar ik weet het nog niet zeker of we daar naartoe gaan. Oh, oké. Okay. Hé, hey, maar stel hè, dat we nou straks een taartje gaan maken. Hè? Maar dan moeten we even kijken, want er zijn ook heel veel andere kindjes. Hè? Vind je dat dan niet eng? Misschien een klein beetje. En als ik nou bij je ben?